De Rekenkamer heeft op verzoek van de Staten een onderzoek gedaan naar de rechtmatigheid en doelmatigheid van zowel de aankoop van een nieuw pand als de verkoop van de panden van het land in Den Haag. Het kabinet van de gevolmachtigde minister van Curaçao had het voornemen om met de opbrengst van de verkoop van de 2 kantoorpanden en de ambtswoning de aankoop van een nieuw pand te financieren. Uiteindelijk is een nieuw pand gekocht voor ruim 4,5 miljoen guldens voordat de verkoop van de panden was afgerond. De aankoop is dus niet met de opbrengst van de verkoop gefinancierd. Uit het onderzoek is gebleken dat de verkoop van de panden als ook de aankoop nog rechtmatig, nog doelmatig is verlopen. Voor wat betreft de rechtmatigheid van de verkoop van de panden heeft de Rekenkamer het volgende geconstateerd. De toenmalige gevolmachtigde minister heeft een voorlopige overeenkomst gesloten voor de verkoop van 3 panden voor een totale bedrag van bijna 6,5 miljoen guldens zonder dat zij bij landsbesluit daartoe gemachtigd was. Doordat de Staten geen goedkeuring had gegeven voor de verkoop, werd de overeenkomst ontbonden. De toenmalige gevolmachtigde minister heeft diverse allonges getekend zonder een machtiging bij landsbesluit en heeft zodoende in strijd met de staatsregeling gehandeld. De toenmalige gevolmachtigde minister heeft geen instructie ontvangen met betrekking tot de verkoop van de ambtswoning, waardoor dit pand onrechtmatig in de verkoopovereenkomst is opgenomen. De panden zijn niet in het openbaar verkocht zoals voorgeschreven in de landsverordening dominiale gronden. De toenmalige minister van VWRP heeft geen instructie gegeven aan de toenmalige gevolmachtigde minister om de panden te verkopen. Het ministerie van Financiën heeft in haar advies voor afwijking van de aanbesteding voor het gebruik maken van de dienstverlening van de makelaar geen reden dat het landsbelang dekt opgenomen. Voor wat betreft de doelmatigheid van de verkoop heeft de Rekenkamer geconstateerd dat het kabinet niet voldoende heeft onderbouwd waarom de panden verkocht moesten worden. Niet blijkt dat is uitgezocht of het verkopen van de panden inderdaad de meest voordelige optie was. Ook niet blijkt dat vooraf is onderzocht of met de verkoop van de panden het voorgenomen doel van de regering dan wel van het kabinet zou worden gerealiseerd. Voor wat betreft de rechtmatigheid van de aankoop van het pand heeft de Rekenkamer het volgende geconstateerd. De toenmalige gevolmachtigde minister was op het moment van het sluiten van de koopovereenkomst niet daartoe gemachtigd. In het machtigingslandsbesluit zijn de financiële gevolgen van de aankoop voor het land niet zijn opgenomen. De toenmalige gevolmachtigde minister heeft bij de koop van het nieuw pand niet gehandeld op basis van een besluit van de Raad van Ministers die de koop van dit pand goedkeurt. Het blijkt niet dat de toenmalige gevolmachtigde minister instructie heeft gehad van de toenmalige minister van VWRP voor de aankoop van het nieuw pand. Voor wat betreft de doelmatigheid van de aankoop heeft de Rekenkamer geconstateerd dat de voorbereiding van de aankoop zonder een formele goedkeuring van de Raad van Ministers voor een gezamenlijke huisvesting met de Stichting Studiefinanciering en het Toeristenbureau, beide gevestigd in Nederland, is verlopen. Gedurende het aankoopproces niet voldoende is gezorgd om juist de activiteiten uit te voeren die bijdragen tot het behalen van het doel dat beoogd werd met de verhuizing. Er geen analyse is gedaan van de kosten voor het onderhouden en renoveren van de kantoorpanden vergeleken met de kosten voor een nieuw pand. De aanschaf en inrichting van het nieuwe pand, het kabinet, 700.000 gulden meer heeft gekost dan verwacht was. De Rekenkamer concludeert uit haar bevindingen dat de verkoop en aankoop van de panden het land in totaal ruim 3,6 miljoen guldens extra heeft gekost. Dit mede gezien het feit dat blijkt dat de aankoop van dit nieuwe pand meer heeft gekost dan de renovatiekosten, blijkende uit de taxatierapporten. Bovendien kampt het land met extra kosten voor behoud van de kantoorpanden die niet meer in gebruik zijn door het kabinet en hun onderhoud staat
steeds verslechterd. Meer details over het verloop van het verkoop- en aankoopproces, de bevindingen en de aanbevelingen van de Rekenkamer kunt u lezen in het rapport op de website www.arc.cw.